أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. De vertaling van dit vers is: en wanneer mijn dienaren u naar mij vragen, zeg dan: ik ben nabij. Ik verhoor het gebed van de smekeling wanneer hij tot mij bidt. Daarom moeten zij naar mij luisteren en in mij geloven, opdat zij de rechte weg mogen volgen. Met de gratie van Allah de Almachtige gaan wij door de maand Ramadan. Dit is een maand waarin de gebeden worden aanvaard. En uit zijn bijzondere barmhartigheid heeft Allah de Almachtige verklaard dat de gebeden in deze maand zullen worden aanvaard. Allah heeft de fontein van zijn bijzondere genade laten stromen, omdat in deze maand elke handeling van een individu wordt uitgevoerd ter wille van het verkrijgen van Allahs welbehagen, in die mate dat men alleen eet en drinkt op bepaalde tijden, zoals bevolen door Allah de Almachtige. Om deze reden heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uitgelegd dat Allah de Almachtige heeft gezegd dat in deze maand de deuren van het paradijs worden geopend en de deuren naar de hel worden gesloten. In deze maand wordt Satan in ketenen opgesloten. Het is dus ons geluk dat Allah de Almachtige ons van dergelijke middelen heeft voorzien, die wij kunnen gebruiken om zijn nabijheid te bereiken. Ondanks het feit dat Allah de Almachtige ons van dergelijke middelen heeft voorzien, zou het een grote tegenslag van onze kant zijn als wij er niet de zegeningen van zouden genieten. Zijn er tijdens de maand Ramadan geen ontuchtplegers, rovers, dieven en immorele mensen op de wereld die hun slechte daden begaan? Zeer zeker wel. Als ieder Satan geketend is, hoe is het dan mogelijk dat zij deze slechte daden begaan? Dit is in feite een vermaning voor de gelovigen, voor degenen die de nabijheid van Allah de Almachtige wensen te verkrijgen. Allah de Almachtige zegt: omdat jullie zich in de maand Ramadan afzijdig houden van datgene wat jullie in het algemeen geoorloofd is, geef ik jullie daarom de verheugende tijding
dat Satan, die in het algemeen vrij mag rondlopen en die uitstel zocht bij Allah de Almachtige om de mensen van alle kanten aan te vallen en te misleiden. Ik heb hem vandaag voor zulke mensen gedurende de maand Ramadan in de boeien geslagen en ik heb degenen die het vasten uitsluitend omwille van mij in acht nemen, onder mijn volledige bescherming gesteld. Zij verminderen hun voeding en trachten in spiritualiteit toe te nemen. Net zoals de beloofde Messias ﷺ heeft gezegd, dat zij hun lichamelijke voeding verminderen en hun geestelijke voeding vermeerderen, of dit proberen te doen. En dit is nu juist de geest van Ramadan en het vasten. Allah de Almachtige schakelt de Satan van zulke mensen volledig uit. Bovendien zegt Allah de Almachtige ook: ik word persoonlijk de beloning voor degene die het vasten in acht neemt. Wat een prachtige verheuging is dit. Daarom moeten wij proberen hier voordeel uit te halen. En moeten wij proberen binnen te gaan via elk van de deuren naar de hemel, die Allah de Almachtige voor ons heeft geopend. Het moet niet zo zijn dat wij tot degenen gaan behoren van wie Allah de Almachtige heeft gezegd dat Hij geen zorg heeft voor degenen die hongerig of dorstig blijven. Als iemand 's morgens suhoor eet en 's avonds het vasten breekt, maar overdag niet de deugdzame daden verricht die van hem verwacht worden, dan zal het hongerig en dorstig blijven hem niet baten. Nog is Allah de Almachtige bezorgd over hen die op deze wijze hongerig en dorstig blijven. Wij hebben deze boodschap ontvangen door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daarom moeten wij deze geest begrijpen en proberen ons leven in overeenstemming hiermee te leiden. Dat is het doel van de Ramadan. Het vers dat ik zojuist heb gereciteerd verschijnt in het midden van de verzen die betrekking hebben op de verplichting van de Ramadan, de verschillende geboden ervan en die het belang van het vasten benadrukken. In dit vers vermeldt Allah de Almachtige de manier waarop de gebeden worden aanvaard, of de mensen wier gebeden aanvaard worden. Hij noemt de dienaren van de barmhartige God. En degenen die de dienaren van de barmhartige God willen worden, die willen ontsnappen aan de invloed van Satan en die willen zien dat hun gebeden worden aanvaard. Allah de Almachtige heeft in het allereerste begin geschetst dat, o profeet, wanneer mijn dienaren u vragen waar onze God is, wanneer zij u vragen op een rusteloze manier, zoals iemand die diep verliefd is, en wanneer zij vurig proberen Allah de Almachtige te bereiken, dan zegt Allah de Almachtige dat u hen moet zeggen niet bezorgd te zijn. Ik ben nabij u. Vandaar dat de eerste voorwaarde die Allah de Almachtige heeft geschetst om hem te bereiken, is om een dienaar van Allah de Almachtige te worden. Als een persoon voldoet aan de voorwaarden om een dienaar van Allah de Almachtige te zijn, dan zegt Allah de Almachtige dat Hij luistert naar hun smeekbeden en dat Hij ook hun Satan in de boeien slaat.
Hij komt te hulp wanneer Satan aanvalt. Niet slechts voor 1 maand van het jaar, namelijk de maand Ramadan. Integendeel, Allah de Almachtige zegt dat hij zulke mensen altijd zal beschermen tegen de aanvallen van Satan, op voorwaarde dat zij recht doen aan hun aanbidding en zich blijven houden aan de geboden van Allah de Almachtige. Men moet niet alleen goede daden verrichten in de maand Ramadan, maar men moet voortdurend de rechten vervullen die men Allah en zijn schepping verschuldigd is. Handelen naar de leringen van de heilige Koran en zijn geloof versterken. Allah de Almachtige zegt dat men volmaakt geloof en overtuiging in al zijn eigenschappen moet hebben. En dan zullen zij zien hoe hun gebeden worden aanvaard. En zij, die hun leven op deze wijze gestalte geven, zijn het die de ware leiding zullen verkrijgen. Daarom, gelukkig zijn inderdaad degenen onder ons die deze Ramadan tot een permanent middel maken voor het aanvaarden van gebeden. Die de ware dienaren van Allah de Almachtige zijn, die handelen naar de geboden van Allah de Almachtige en die hun geloof vervolmaken. Wij hebben het geluk dat Allah de Almachtige ons in staat heeft gesteld de imam van deze tijd te aanvaarden, de ware vurige toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de beloofde Messias en imam Mahdi. Die ons het pad toonde om de nabijheid van Allah de Almachtige te bereiken en de wegen waarlangs onze gebeden aanvaard kunnen worden. In 1 geval zegt de beloofde Messias alayhi salatu wassalam: er is slechts 1 deur die Allah de Almachtige heeft geopend voor de verbetering van zijn schepping. En dat is het gebed. Wanneer een persoon deze deur binnengaat terwijl hij huilt en smeekt, dan bedekt de barmhartige Heer hem met een kleed van reinheid en kuisheid en omhult hem met zijn grootsheid, zozeer zelfs dat hij mijlen ver wegloopt van ijdele daden en onbehoorlijke activiteiten. Vervolgens, terwijl hij uitleg geeft over het ontwikkelen van de noodzakelijke staat voor de aanvaarding van het gebed en de vereisten voor het gebed om aanvaard te worden en voor iemand om een ware dienaar van Allah de Almachtige te worden, verklaart de beloofde Messias alayhi salam: het is waar dat iemand die geen daden verricht, niet bidt. Integendeel, zij stellen God de Almachtige op de proef. Vandaar dat het noodzakelijk is om al zijn vermogens volledig te gebruiken, alvorens te bidden. En dit is de betekenis van het gebed: Ihdina sirat al-mustaqim. De beloofde Messias alayhi salam verklaart verder: allereerst is het essentieel dat men kijkt naar hun overtuigingen en daden. Zij moeten hun overtuigingen en daden beoordelen. Want het is de weg van God Almachtig dat reformatie plaatsvindt door middel van middelen. En hij schept de middelen die een middel tot reformatie worden. Degenen die zeggen dat er geen middelen nodig zijn als iemand eenmaal gebeden heeft, zij moeten nadenken. Dat wil zeggen, degenen die beweren dat als men bidt er geen middelen, materialen of inspanningen nodig zijn. De beloofde Messias alayhi salam vervolgt: deze dwaze mensen moeten erover nadenken dat het gebed op zichzelf een verborgen middel is dat andere middelen teweeg brengt. Het gebed is zelf een verborgen middel en is de oorzaak voor het ontstaan van andere middelen. Dus,
om de aanvaarding van het gebed te bereiken en een dienaar van God Almachtig te worden, is het nodig dat men ernaar streeft om Allah de Almachtige voor zijn genade te smeken. En dat is te huilen en te smeken om tot de dienaren van God te behoren en zich in dit streven in te spannen. Men moet bidden: maak mij van onder uw dienaren, namelijk onder degenen die door hun geloof en daden aantonen dat zij alleen aan Allah de Almachtige toebehoren en die, alvorens te bidden, hun daden vormen overeenkomstig het welbehagen van God de Almachtige. En zij worden tot degenen wier geloof onwankelbaar is. Zij zijn sterk en standvastig. Zij hebben vaste overtuiging dat Allah de Almachtige de macht heeft om zelfs een zandkorrel in goud te veranderen. Dat Hij de macht heeft om zelfs de meest verdorvenen in zijn uitverkoren dienaren te veranderen en hun zijn wegen te openbaren. Dan zouden zulke mensen degenen worden die de paden bewandelen die hen naar God Almachtig leiden. Dit onderwerp is door Allah de Almachtige ook in de Heilige Koran vermeld, dat Hij degenen leidt naar zijn pad, die streven en zich inspannen om zijn pad te betreden. Allah de Almachtige verklaart: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Dat is, en zij die naar ons streven, wij zullen hen zeker op onze wegen leiden. Kortom, de maand Ramadan is juist voor deze jihad. Gedurende deze maand moeten we ons uiterste best doen en deelnemen aan deze jihad, om te behoren tot de mensen van de Almachtige God, die zijn ware dienaren zijn. Om te behoren tot de mensen met wie Allah de Almachtige een nauwe band heeft. Om te behoren tot de mensen wier gebeden door Allah de Almachtige worden verhoord. Om te behoren tot de mensen die zich houden aan de geboden van Allah de Almachtige. Om te behoren tot de mensen die een absoluut geloof en absolute overtuiging hebben in alle eigenschappen van Allah de Almachtige. Om te behoren tot de mensen die waarlijk geleid zijn. Om te behoren tot de mensen wier innerlijke Satan voor altijd in de boeien is geslagen. Maar, zoals blijkt uit de woorden van Allah de Almachtige, moeten wij eerst streven en ons inspannen om dit te bereiken en onszelf vormgeven volgens de wil van Allah de Almachtige. In dit opzicht heeft de beloofde Messias ﷺ ons bij vele gelegenheden en in het licht van verschillende aspecten een leidraad gegeven. Zo verklaart de beloofde Messias ﷺ in één geval: hoe kan het zijn dat een persoon die zeer achteloos indolent is, toch profiteert van de genade van God op dezelfde manier als een persoon die, gebruikmakend van al zijn mentale capaciteit, al zijn inspanning en met absolute oprechtheid, zoekt naar de genade van God? Allah de Almachtige heeft hierop verwijst in een ander geval waar hij verklaart: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Dat is, en zij die naar ons streven, wij zullen hen zeker op onze wegen leiden. Het is dus duidelijk dat iemand die achteloos en indolent is, door God Almachtig niet zal worden gerekend tot de mensen die met al hun vermogens en capaciteiten ernaar streven de nabijheid van God Almachtig te bereiken.
en aan deze jihad deel te nemen. Sommige mensen stellen deze vraag en schrijven mij in brieven dat zij veel gebeden hebben, maar dat zij in hun doel niet geslaagd zijn. Degenen die dit zeggen, hebben ongelijk. Allah de Almachtige kan zich niet vergissen. Wat men als een hoge standaard van gebed beschouwt, zou heel goed tekort kunnen schieten in de ogen van Allah de Almachtige. In welk geval men verplicht zou zijn om zich verder in te spannen en te streven. Zo iemand zou ook de manier waarop hij bidt opnieuw moeten evalueren. De beloofde Messias ﷺ zegt dat zij die met hun uiterste verstandelijke vermogens, inspanning en oprechtheid God zoeken. Allah de Almachtige zegt dat Hij hen zeker op zijn pad zal leiden. We moeten dus evalueren of we volgens al ons verstand en vermogens hebben gehandeld naar dit gebod van Allah de Almachtige. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Zij moeten naar mij luisteren. Handelen wij in volledige gehoorzaamheid aan de geboden van Allah de Almachtige? Hebben wij al onze kracht aangewend om te luisteren naar elk woord van Allah de Almachtige? Houden wij ons aan de geboden van Allah de Almachtige met volledige oprechtheid en loyaliteit? Als het antwoord nee is, dan kunnen we niet klagen over het feit dat Allah de Almachtige onze gebeden niet aanvaardt. Dus, om de aanvaarding van de gebeden te bereiken, moet u eerst uzelf hervormen en een stap zetten naar God de Almachtige. Het is jullie plicht om een jihad te voeren. In hoeverre is het nodig om te strijden en te streven als Allah de Almachtige zo genadig is dat Hij zijn gunst aan zijn volk schenkt voor de geringste inspanning? Zijn barmhartigheid, die alle dingen omvat, maakt de jihad voor een individu nog gemakkelijker. Het maakt zelfs deze strijd gemakkelijker. Zo verklaart de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat Allah de Almachtige heeft verklaard: wanneer een individu 1 stap naar mij toe doet, doe ik 2 stappen naar hem toe. Wanneer hij snel naar mij toe komt lopen, ren ik naar hem toe. Allah de Almachtige is dus enorm barmhartig voor ons. Maar het feit blijft dat oprechtheid en loyaliteit van ons worden verlangd. Het mag niet zo zijn dat wij tijdens de Ramadan beweren dat wij onze gebeden zullen aanbieden, dat wij zullen handelen naar de geboden van Allah de Almachtige, dat wij de rechten van Allah en zijn schepping zullen vervullen, en ook naar onze aanspraken zullen handelen. Maar zodra de Ramadan voorbij is, vergeten wij God de Almachtige en zijn geboden. Als we overmand zijn door wereldse zaken, dan kunnen we geen klacht hebben tegen God Almachtig en zeggen: God Almachtig verklaart dat Hij zal luisteren naar degene die Hem aanroept, en ik heb overvloedig Allah de Almachtige aangeroepen tijdens de Ramadan. Echter, mijn gebeden werden niet aanvaard. We moeten altijd onthouden dat niets verborgen is voor Allah de Almachtige. Hij heeft ook kennis van de eerdere beloften die een individu had gedaan om trouw te blijven, maar die werden gedaan en verbroken. En op dit moment, hoe zo'n individu alleen tijdens de Ramadan gericht is op deugdzame daden, Allah de Almachtige behandelt zulke mensen op de manier die Hij wil. Het is echter ook waar dat Allah de Almachtige sommige gebeden van zulke mensen aanvaardt, zodat zij beseffen
dat hij de gebeden wel degelijk verhoort en dat zij zich altijd tot hem moeten neigen. Allah de Almachtige kan de mensen nooit onrecht aandoen. Maar hij verlangt er altijd naar om zijn liefde aan hen te schenken. Het is zodanig dat hij meer verheugd en verrukt is over een persoon die zich tot hem wendt en luistert naar zijn geboden, alleen voor hem, dan een moeder verheugd is om haar verloren kind terug te vinden. Of een reiziger die, nadat hij in de woestijn zijn kameel is kwijtgeraakt, die al zijn bezittingen draagt, verheugd is deze terug te vinden. Deze voorbeelden zijn ons dus door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gegeven om ons te leren in welke mate Allah de Almachtige verheugd is. Daarom hebben wij de schuld dat wij nalatig zijn in het vervullen van de rechten van God de Almachtige. En daarbovenop klagen wij dat Allah de Almachtige onze gebeden niet heeft verhoord. Daarom moeten wij allen onszelf evalueren in dit opzicht. Wij moeten beloven dat wij deze Ramadan tot een middel zullen maken om God Almachtig te zoeken en te bereiken. Wij zullen ernaar streven zijn geboden na te komen. Wij zullen deze jihad voortzetten om de liefde en de nabijheid van Allah de Almachtige te zoeken, ongeacht welke omstandigheden ons overvallen en ongeacht hoe lang wij ons moeten inspannen. Wij zullen ernaar blijven streven ons geloof te versterken. Als wij in staat zijn deze toestand over onszelf te brengen, dan zullen wij ook getuigen zijn van de wonderen van de aanvaarding van het gebed. Dit zijn niet alleen maar woorden, maar veel mensen hebben deze rang bereikt en blijven dit doen. Zelfs vandaag de dag, de beloofde Messias ﷺ verklaart: 1300 jaar zijn verstreken sinds dit vers werd geopenbaard. En er is geen twijfel dat sindsdien iedere persoon die streefde in het licht van de boodschap die in dit vers wordt overgebracht, zijn deel van de belofte heeft geprofiteerd. Lanahdiyannahum subulana. Zij blijven er nu van profiteren en zullen dat ook in de toekomst blijven doen. Daarom moeten wij ernaar streven om te behoren tot degenen die deel hebben aan deze zegeningen van Allah de Almachtige. Wij mogen onze jihad nooit laten afnemen. Of het nu onze jihad is om het welbehagen van Allah de Almachtige te verkrijgen, de jihad van het naleven van de geboden van Allah de Almachtige, de jihad van het volgen van de geboden van de heilige Koran, die meer dan 700 tellen, de jihad van het hebben van volledig geloof, of de jihad van het aannemen van de attributen van Allah de Almachtige. Elke stap die wij zetten moet vooruitgang zijn en deze Ramadan moet een mijlpaal zijn in deze jihad. Ik zal nog enkele citaten en referenties van de beloofde Messias ﷺ over dit onderwerp presenteren. Dit is een onderwerp dat men moet begrijpen door er keer op keer naar te luisteren. Als dit werkelijk een deel van ons leven wordt, dan kunnen we een transformatie in de wereld teweegbrengen. De beloofde Messias ﷺ verklaart, zoals we duidelijk waarnemen dat er in ons wereldse leven een onvermijdelijk resultaat is voor elke handeling van ons, en dat resultaat is de handeling van God Almachtig. Zo werkt dezelfde wet ook in religieuze zaken. Bijvoorbeeld, God Almachtig verklaart in de volgende 2 voorbeelden: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ.
Dit betekent dat het gevolg van het streven van een mens om God te zoeken is dat God hem leidt op de wegen die tot hem leiden. Daartegenover wordt gezegd: toen zij van de rechte weg afweken en het rechte pad niet wensten te volgen, volgde de goddelijke handeling in die zin dat hun harten pervers werden gemaakt. Dit is een ander perspectief dat door de beloofde Messias ﷺ wordt gepresenteerd. Allah de Almachtige stelt dat als wij ernaar streven om zijn pad te bereiken en dan de beloningen ervan als resultaat oogsten, wij niet moeten vergeten dat er ook een tegengestelde kant aan is. Als men zijn pad niet betreedt, zal ons hart pervers worden. Afgezien van de aanvaarding van het gebed, zal het resultaat van de weigering om het pad van Allah te bewandelen ons in de schoot van Satan doen belanden. Een persoon die zich in de schoon van Satan bevindt, ruïneert zijn leven zowel in deze wereld als in het hiernamaals. Daarom, waar aan de ene kant deze verklaring blijde tijding brengt, bevat het aan de andere kant een waarschuwing van Allah de Almachtige. Verder verklaart de beloofde Messias ﷺ op een andere plaats, terwijl hij licht werpt op dit onderwerp: een persoon ondergaat vele verschillende veranderingen in staat. Uiteindelijk verwijdert God de Almachtige de zwakheid van rechtvaardige zielen en uit zijn vrijgevigheid schenkt hij hun het vermogen om vroomheid en deugdzaamheid te vestigen. Die persoon beschouwt dan al die dingen als ongewenst die God Almachtig als ongewenst beschouwt. En hij begint al datgene lief te hebben wat God Almachtig lief heeft. In dat stadium bereikt hij zo'n kracht waarna er geen zwakheid meer kan zijn en wordt hem zo'n hartstocht geschonken waarna er geen luiheid meer kan zijn. Hem wordt zo'n gerechtigheid geschonken waarna er geen zonde meer kan zijn. De Heer, de Barmhartige, is zo tevreden met hem dat zo iemand niet meer kan dwalen. Deze zegen wordt echter pas na enige tijd geschonken. In het allereerste begin wankelt men vaak door zijn zwakheden en schiet tekort in zijn doel. Maar uiteindelijk, wanneer men hem oprecht vindt, trekt de hogere macht hem naderbij. De macht van Allah de Almachtige trekt die persoon naar hem toe. Dit is hetzelfde wat Allah de Almachtige aangeeft wanneer hij verklaart: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. De beloofde Messias ﷺ legt uit in het Arabisch: نُثَبِّتُهُمْ عَلَى التَّقْوَى وَالْإِيمَانِ وَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَ الْمُحَبَّةِ وَالْعِرْفَانِ وَسَنُيَسِّرُهُمْ لِفِعْلِ الْخَيْرَاتِ وَتَرْكِ الْعِصْيَانِ. Wat betekent: wij zorgen ervoor dat zij standvastig zijn in deugdzaamheid en geloof, en zullen hen zeker leiden naar de paden van liefde en verlichting. Wij zullen hen blijven bekwamen met het vermogen om goede werken te verrichten en ongehoorzaamheid te laten varen. Zoals ik eerder heb vermeld, heeft de beloofde Messias ﷺ ons vanuit verschillende perspectieven geleid in het licht van وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا en heeft daarmee de deuren van kennis en begrip geopend. Met betrekking tot dit citaat heeft de beloofde Messias ﷺ een beeld geschetst van de menselijke natuur en uitgelegd dat een persoon niet altijd in dezelfde staat kan blijven. Verandering neemt altijd plaats in onze gezindheid. Maar een zuiver natuurpersoon leert vanzelfs zijn fouten. Hij toont berouw en vraagt om vergeving. Hij onderwerpt zich aan Allah de Almachtige en wordt beschaamd vanwege zijn zwakheid. Dan gaat hij weer verder in de jihad van het zoeken naar Allah de Almachtige, waarop de liefde van Allah de Almachtige in beweging komt, zijn vergeving in beweging komt, en hij naar zijn dienaar toe komt rennen, hem het vermogen schenkend om vroomheid en deugdzaamheid te vestigen. Wanneer door de genade van Allah aan een persoon het vermogen wordt geschonken om vroomheid en deugdzaamheid te beoefenen, dan is elke handeling van hem ter wille van het welbehagen van de Almachtige God. Hij wordt vrij van elke vorm van zwakheid en indolentie.
en gaat op het pad der gerechtigheid, waardoor hij van de zonde wordt gered. Een persoon die een dergelijk genoegen van Allah de Almachtige bereikt, begaat niet langer fouten die Gods ongenoegen zouden oproepen. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: echter, houd in gedachten dat om dit te bereiken, men voortdurend moet streven. Dit kan niet worden bereikt door tijdelijke inspanningen, maar het vereist een constante inspanning, die ertoe zal leiden dat deugden en de aanvaarding van het gebed een deel van iemands leven zullen worden. Bij een andere gelegenheid verklaart de beloofde Messias ﷺ: wij zullen onze wegen tonen aan hem die op ons pad strijdt. Dit is een belofte. Dan is ons ook het gebed geleerd. Ihdina sirat al-mustaqim. Daarom moet men dit in gedachten houden bij het bidden en smeken, met de hoop dat hij ook zal worden opgenomen onder hen die succes en inzicht hebben bereikt. Het mag niet zo zijn dat hij deze wereld verlaat zonder inzicht en terwijl hij blind is. Vandaar dat, om het stadium te bereiken waarin Allah de Almachtige zijn dienaar naar zijn pad leidt, het ook essentieel is om het volgende gebed te reciteren. En men dient dit vaak te herhalen terwijl men Surat al-Fatiha reciteert. Ihdina sirat al-mustaqim. Er is een incident opgetekend over een oudere uit Qadian en wat zijn toestand zou zijn tijdens het aanbieden van het gebed. De verteller zegt dat eens een metgezel van de beloofde Messias ﷺ in gebed stond in een hoek van de Mubarak-moskee. Hij was aan het huilen in vurig gebed en stond voor een lange periode met zijn armen gevouwen. De verteller zegt dat hij ook een vaag geluid kon horen. En dus werd hij nieuwsgierig en dacht dichterbij te gaan om te horen wat hij zei. En ontdekte dat hij voortdurend aan het reciteren was: Ihdina sirat al-mustaqim, terwijl hij overvloedig weende. Vandaar dat men dit gebed veel moet bidden om leiding te verkrijgen. Vervolgens zegt de beloofde Messias ﷺ: het is een ware belofte van God Almachtig dat wie zijn pad zoekt met een oprecht hart en zuivere intenties, Allah op zijn beurt het pad van leiding en wijsheid voor die persoon zal openen, zoals Allah heeft verklaard: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. En zij die naar ons streven, wij zullen hen zeker op onze wegen leiden. De betekenis van en zij die naar ons streven is dat een persoon moet trachten God te vinden en dat hij met oprechtheid moet trachten een band met hem te scheppen. Zo'n persoon heeft geen werelds doel voor ogen en zijn enige doel is om God Almachtig te vinden met ware oprechtheid. Echter, als een persoon dit doet door middel van spotternij, dan is zo'n persoon ongelukkig en zal hij beroofd blijven. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: daarom dit fundamentele principe in het oog houdend, als u met een oprecht hart streeft en blijft bidden, dan is Allah meest vergevensgezind en barmhartig. Maar als een persoon zich in het geheel niet bekommert om Allah, dan is Allah de Almachtige zelfgenoegzaam. En in zo'n geval zal Allah de Almachtige geen zorg tonen voor die persoon. De beloofde Messias ﷺ zegt dan: in alle wereldse activiteiten moet de mens in eerste instantie streven. Met betrekking tot wereldse inspanningen moet men zich inspannen, zoals in iemands werk. Dit is het voorbeeld in het dagelijkse leven. Wanneer een persoon zich inspant, dan zendt Allah de Almachtige zijn zegeningen neer. Op dezelfde manier bereiken alleen die individuen uitmuntendheid die streven op de weg van Allah. Om deze reden heeft Allah verklaard: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا.
Daarom dient men te streven, want streven is de sleutel tot succes. Dus als wij al onze inspanningen uitputten om onze wereldse doelen te bereiken, waarom putten wij dan niet al onze inspanningen uit om de wegen te vinden die naar God leiden? Waarom gaan mensen ervan uit dat als iemand een zin uitspreekt, hij de Almachtige God zal vinden, of dat hij onze gebeden zal aanvaarden? Ook hier is dezelfde kwestie aan de orde gesteld met betrekking tot degenen die zeggen dat hun gebeden niet worden aanvaard. Maar zulke mensen moeten eerst zichzelf analyseren. Het kan niet zo zijn dat het eenvoudig zou zijn de weg naar Allah de Almachtige te vinden, maar dat men zich dan zou moeten inspannen om wereldse doelen te bereiken. Dezelfde beginselen gelden in alle zaken. Met betrekking tot het streven om een band met Allah de Almachtige te smeden, heeft de beloofde Messias salam op een andere plaats geschreven: de mensen die streven op het pad van Allah worden uiteindelijk geleid naar de juiste weg, zonder inspanning en bevloeiing, net zoals een zaadje niet gedijt en in feite wordt vernietigd. Op dezelfde manier, tenzij een persoon elke dag een gelofte aflegt en God smeekt om zijn hulp, zal goddelijke genade niet neerdalen. En zonder goddelijke hulp is het onmogelijk om een transformatie te bewerkstelligen. Dit is dus de wet van de natuur. En het is noodzakelijk om de weg naar Allah te vinden. Na het planten van een zaadje, net zoals een boer niet stil blijft zitten, op dezelfde manier als een persoon geloof belijdt en stil blijft zitten, zal hij niets bereiken. In plaats daarvan moet men zich inspannen en de bloem van het geloof beschermen. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: wie zich tot Allah de Almachtige wendt, op zijn beurt wendt Allah de Almachtige zich tot die persoon. Voorwaar, het is van vitaal belang voor iemand om zijn uiterste best te doen, om niet te dwalen. Wanneer dan iemands strijd en inspanning zijn hoogtepunt bereikt, dan is het op dat moment dat hij het licht van Allah zal zien. In het vers وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا staat een aanwijzing dat men zich moet inspannen en er recht aan moet doen. Het mag niet zo zijn dat als er water gevonden kan worden op een diepte van 20 voet, men slechts 2 voet graaft en het opgeeft. Als water gevonden kan worden door 20 op 30 voet te graven, kan men niet stoppen na 2 of 4 voet te graven en zeggen dat er geen water gevonden kan worden. De beloofde Messias ﷺ verklaart: in elke taak is de sleutel tot succes om nooit op te geven. Dan heeft Allah de Almachtige voor deze umma bepaald dat als een persoon bidt en zichzelf reinigt, dan zullen alle beloften die in de Koran te vinden zijn, in hun voordeel worden vervuld. Wie zich inspant en tot het uiterste bidt en zich ook reinigt, dan zullen alle beloften die in de heilige Koran te vinden zijn, in zijn voordeel worden vervuld. Maar hij die in strijd hiermee handelt, zal verstoken blijven, want Allah de Almachtige is de mildadige. Zeker, hij heeft de wegen gemaakt die naar hem leiden, maar de deuren om binnen te gaan zijn smal. Slechts degene die de bittere beker der ontberingen drinkt, kan er komen. Gedreven door de zorgen van hun wereldse inspanningen, doorstaan de mensen zichzelf door grote ontberingen. De beloofde Messias ﷺ verklaart: gedreven door de zorgen van hun wereldse inspanningen, doorstaan de mensen grote ontberingen, in die mate dat sommigen er zelfs zichzelf door vernietigen, maar zij wensen zelfs niet de prik van een doorn te verdragen op de weg van Allah de Almachtige. Zolang een mens geen waarachtigheid, geduld en trouw betoont, zendt Allah zijn barmhartigheid niet neder. Hoe kan men dan de tekenen van Allahs barmhartigheid zien? Dit is het antwoord op die mensen die, zoals eerder vermeld, beweren dat zij veel gebeden hebben, maar dat hun gebeden niet werden aanvaard.
Met andere woorden, zij proberen Allah de Almachtige te binden. Dat zij zich voor Allah zullen aanbieden, wanneer zij dat wensen. En alleen wanneer zij in nood zijn. En dat, God verhoede het, Allah gedwongen is hun gebeden te accepteren, zoals zij dat wensen. Echter, als de beloofde Messias a.s. heeft verklaard dat zelfs in iemands wereldse zaken en relaties dit niet het geval is. Waarom verwacht men dan dat in zaken met betrekking tot Allah de Almachtige, dat alles zal gebeuren zoals men wil en zonder enige inspanning? De beloofde Messias a.s. zegt: kom tot Allah de Almachtige met oprechtheid en observeer dan de vertoning van zijn liefde. Hij zegt verder: geloof zonder daden is als een boomgaard zonder een beek. Een boomgaard kan niet bloeien zonder water. Wanneer een boom wordt geplant, als de eigenaar niet zorgt voor zijn bevloeiing, dan zal die boom uiteindelijk verdorren. Hetzelfde is het geval met het geloof. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا. Dit betekent dat men geen genoegen moet nemen met kleine en minieme inspanningen, maar dat men zich tot het uiterste moet inspannen op de weg van Allah. De ziel is vergeleken met een os. Zo verklaart Allah de Almachtige: وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Hetgeen betekent: zij die mij smeken, behoren geloof in mij te hebben. Geloof betekent het vervullen van de rechten van Allah. En door het vervullen van de rechten die men aan zijn schepping verschuldigd is, doet men recht aan het geloven in Allah de Almachtige. Allah de Almachtige draagt de mensen op om de boomgaard van hun geloof te voeden en te beschermen. Zelfs in onze huizen zien wij dat de planten in onze huizen verdrogen als wij ze niet regelmatig verzorgen. Hoe kunnen we dan onze boomgaard van het geloof onbeheerd achterlaten? De beloofde Messias a.s. heeft deze zaak vanuit een ander perspectief als volgt uitgelegd. Allah de Almachtige zegt dat zij die op zijn weg strijden geleid zullen worden. Dit betekent dat men aan de zijde van de profeet moet streven. Streven voor een uur of 2 en het dan opgeven wordt niet beschouwd als streven. Maar men moet bereid zijn om zijn leven op te offeren. Standvastigheid is dus het kenmerk van een rechtschapen mens. Als wij dus beloofd hebben ons geloof voorrang te geven boven alle wereldse doelstellingen, dan is het om aan onze belofte trouw te blijven voor ons van vitaal belang kennis te nemen van wat ons geloof van ons eist, waaraan wij beloofd hebben voorrang te geven. En dan moeten we er met standvastigheid op gevestigd blijven. De beloofde Messias a.s. zegt dan: een persoon die zich inspant om het pad van Allah de Almachtige te vinden, terwijl hij zijn vrees in hem inboezemt en smeekbeden verricht voor het volbrengen van deze taak, dan zal Allah de Almachtige vanwege zijn goddelijke wet van وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Dat is, en zij die naar ons streven, wij zullen hen zeker op onze wegen leiden. Dan neemt hij zelf hun hand vast en leidt hen naar zijn pad en schenkt tevredenheid aan hun hart. Maar als iemands hart in duisternis is gehuld en hij het een zware taak vindt om te bidden en zijn geloof besmet is met shirk en innovaties, wat voor betekenis hebben dan zijn gebeden en smeken om vruchtbare resultaten te verkrijgen? Wij moeten onszelf dus voortdurend beoordelen of wij de paden van Allah de Almachtige zoeken met deze gedachte in ons achterhoofd en of onze harten volledig vrij zijn van het associëren
van deelgenoten met Allah. Met betrekking tot Toba en Istighfar verklaart de beloofde Messias al-Islam: Toba en Istighfar zijn de middelen om Allah de Almachtige te bereiken. Allah de Almachtige verklaart: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Als men op zijn pad blijft streven met al hun inspanning, zullen zij uiteindelijk hun doel bereiken. Allah de Almachtige houdt voor niemand iets achter. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: in het licht van de Koranische leringen is mijn begrip dat aan de ene kant Allah de Almachtige in de heilige Koran zijn goddelijke eigenschappen van barmhartigheid, vriendelijkheid en welwillendheid heeft genoemd, en ook als zijnde de meest barmhartige, en aan de andere kant stelt hij: Laysa lil insani illa ma sa'a en وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Aldus heeft Allah de Almachtige om zijn genade te verwerven de voorwaarde gesteld van het leveren van inspanning en het streven. De praktijk van de metgezellen, mogen Allah tevreden zijn met hen, is een volmaakt voorbeeld voor ons. Kijk naar het leven van de metgezellen. Hebben zij deze rangen verworven door slechts de basisgebeden te verrichten? Zeker niet. In feite, om het welbehagen van Allah de Almachtige te bereiken, gaven zij zelfs niet om hun leven en offerden zichzelf als schapen en geiten omwille van God de Almachtige. Het was pas toen dat zij zulke rangen bereikten. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: Ik heb vele mensen waargenomen die eenvoudig wensen dat zij worden aangeblazen en daardoor onmiddellijk deze rangen worden toegekend en toegang hebben tot de troon van het goddelijke. Dit is niet mogelijk. Voorwaar, Allah de Almachtige is genadevol en barmhartig, maar tegelijkertijd heeft Hij een voorwaarde gesteld aan degenen die het volmaakte geloof willen bereiken, namelijk dat zij op zijn pad moeten streven. Pas dan verheft Allah de Almachtige hun rangen verder en schenkt Hij hun de tekenen van de aanvaarding van hun gebeden. Zij zijn meer dan ooit getuigen van de tekenen van zijn genade en barmhartigheid, net als de metgezellen deden, die zo doordrenkt waren van de liefde van God Almachtig, dat er geen voorbeeld van te vinden is. En zelfs al verloren zij hun leven op de weg van Allah de Almachtige, zij bereikten het paradijs en de verheugende tijding van Allah de Almachtige's welbehagen. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: degenen die zich toewijden aan God de Almachtige en proberen hem hartstochtelijk en met uiterste vurigheid te zoeken, hun inspanning en strijd is nooit verspild. Zij worden zeer zeker de weg gewezen en hun wordt leiding gegeven. Wie met oprechtheid en zuivere intentie een stap naar God zet, God komt naar hem toe om hem te leiden. Het is de plicht van de mens om zich ernstig te bezinnen en in hem een waar verlangen te wekken, om de waarheid te zoeken. Men moet het pad volgen dat Allah de Almachtige heeft uitgestippeld om zijn kennis uit te breiden. Iemand die achteloos wordt ten opzichte van God, dan toont God ook geen zorg voor zo iemand. De beloofde Messias heeft verklaard: doe een inspanning om uw innerlijke te verbeteren. Smeek in uw salat. Probeer door liefdadigheid en goede daden en op elke andere manier te behoren tot degenen over wie gezegd wordt: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا. Zoals iemand die aan een ziekte lijdt naar een dokter gaat en medicijnen neemt, zijn ingewanden ledigt, aderlatingen doet en warmte toepast en alle mogelijke methoden toepast om zichzelf te genezen. Zo moet men op dezelfde manier alle mogelijke moeite doen om zichzelf van zijn geestelijke kwalen te genezen. Niet alleen door het uitspreken van hun tong, maar door inspanning en strijd. Men moet alle methoden aannemen die God Almachtig heeft genoemd. Dit is dus de manier waarlangs de wegen om Allah de Almachtige te bereiken aan hen worden geopenbaard en ook iemands aandacht vestigen op het gebed. De beloofde Messias al-Islam heeft verklaard: men moet dit leven als zo verfoeilijk beschouwen dat men moet proberen er een uitweg uit te zoeken. Beschouw dit leven niet als alles. In feite is dit leven slechts tijdelijk en men moet dit wereldse leven als smerig beschouwen. Men moet bidden, want als men werkelijk recht doet in zijn inspanningen en werkelijk bidt, dan schenkt Allah de Almachtige uiteindelijke redding en komt men weg van het leven van zonde. Dit is omdat het gebed geen gewone zaak is.
Het is eerder een vorm van dood. Wanneer men deze vorm van dood accepteert, dan redt Allah de Almachtige zo'n persoon van het leven van zonde, dat tot de dood kan leiden, en op zijn beurt wordt hem een zuiver leven geschonken. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: er zijn vele mensen die het gebed als een gewone zaak beschouwen. Men moet onthouden dat het gebed niet betekent dat men simpelweg de salat aanbiedt en dan met opgeheven handen zit en uitroept wat er in de geest opkomt. Men kan geen profijt hebben van zo'n gebed, omdat deze vorm van bidden slechts lippendienst is. Nog is iemands hart gewijd aan zo'n gebed, en evenmin hebben zij geloof in de krachten van Allah de Almachtige. Bedenk dat het gebed een soort dood is, en zoals men op het tijdstip van zijn dood onrust en bezorgdheid ervaart, zo is het ook van essentieel belang dat men intense emotie en vurigheid in zijn gebed tot uitdrukking brengt. Dus zolang men in zijn gebeden niet een dergelijke rusteloosheid en vurigheid tot uitdrukking brengt, kan hij zijn doel niet bereiken. Daarom moet men 's nachts wakker worden en moeilijkheden met de grootst mogelijke vurigheid, huilend en nederig voor God Almachtig brengen. Men moet zijn gebeden in zo'n mate verrichten, alsof een soort dood over hem is gekomen. Het is dan dat de gebeden het stadium van aanvaarding bereiken. De beloofde Messias verklaart: het eerste en belangrijkste gebed is dat men moet bidden om rein te worden van zonde. Dit vormt de basis van essentie voor alle gebeden. Want wanneer dit gebed wordt aanvaard en men wordt gereinigd van alle soorten van onreinheid en viezigheid en staat rein in de ogen van God Almachtig, dan worden alle andere gebeden die men smeekt voor hun behoeften. Dat wil zeggen, de gebeden die worden gedaan om iemands wereldse behoeften te vervullen, enzovoort, vervuld, zelfs zonder dat men ervoor hoeft te bidden. Het gebed om vrij te worden van zonde is er één dat grote inspanning en strijd vereist. Het belangrijkste gebed is dat men bidt dat men vrij wordt van zonde en rechtvaardig en vroom wordt in de ogen van de Almachtige God. Met andere woorden, het is essentieel dat men eerst de eerste bedekkingen verwijdert die iemands hart bedekken. Als men dit eenmaal heeft verwijderd, hoeft men niet zoveel moeite en strijd te leveren om de andere bedekkingen te verwijderen, want in zo'n geval worden duizenden kwalen zelf verwijderd, dankzij de genade van Allah de Almachtige. Wanneer iemands innerlijk zuiver en rein wordt, en men een ware relatie met Allah de Almachtige aangaat, dan wordt Allah de Almachtige zelf de bewaker en beschermer van zo'n persoon. En zelfs voordat iemand de behoefte voelt om te bidden tot Allah de Almachtige voor een behoefte van hem, Allah de Almachtige vervult het zelf. Dit is een zeer discrete en ingewikkelde zaak en wordt alleen geopenbaard aan degenen wanneer zij dit stadium bereiken. Maar voor die tijd is het zeer moeilijk om dit te begrijpen. Dit eist echter een buitengewone inspanning, want ook het gebed eist een grote inspanning en strijd. Degene die geen acht slaat op het gebed en er ver van weg blijft, dan toont Allah de Almachtige ook geen zorg voor zo iemand en wordt ver van hem verwijderd. Het tonen van haast werkt niet. God Almachtig schenkt uit zijn genade en zegeningen wat hij wil en wanneer hij wil. Het past een smekeling niet om te klagen en slecht te gaan denken als hem niet onmiddellijk iets geschonken wordt. In feite moet men doorgaan met smeken terwijl men standvastig blijft en geduld toont. Moge Allah de Almachtige ons het vermogen schenken om ons aan deze leiding te houden en ons in staat stellen om een sterke band met Allah de Almachtige aan te gaan in deze maand Ramadan. Moge Hij ons in staat stellen zijn leiding te volgen en een volmaakt geloof in hem te ontwikkelen. Moge Hij ons in staat stellen getuige te zijn van de tekenen van de aanvaarding van onze gebeden en moge deze toestand blijvend in ons zijn, in de maand Ramadan en ook daarna. Mogen wij werkelijk de dienaren van Allah de Almachtige worden. Moge Allah de Almachtige ons zijn paden openbaren, waarvan wij nooit afdwalen. En moge Hij ons altijd met zijn liefdevolle blik aankijken. Mogen wij recht doen aan onze belofte aan de imam van deze tijd. Mogen wij na het verkrijgen van deze gunst van Allah de Almachtige, namelijk het aanvaarden van de imam van deze tijd, er nooit van verstoken blijven. Moge Allah de Almachtige ons beschermen tegen de kwade listen van onze tegenstanders. Moge Hij onze gebeden aanvaarden en de kwade plannen van onze tegenstanders tegen hen doen keren. Moge Hij de middelen blijven verschaffen,
voor het succes van de Jamaat. Maak deze Ramadan ook tot een middel om uw gebeden aanvaard te krijgen. Moge Allah de Almachtige ons het vermogen daartoe schenken. Bid ook voor de huidige toestand van de wereld. Moge Allah de Almachtige de wereld redden van de ondergang en hen wijsheid schenken en hen in staat stellen God te erkennen, die hun ware schepper is. Na het vrijdaggebed zal ik een website lanceren. Die is gemaakt door MTA International. Evenals een mobiele applicatie waarin zij de preken die ik heb gehouden over de 313 metgezellen op één plaats hebben samengebracht. Op deze website kunnen leden, naast het bekijken van de vrijdagpreek, ook de profielen van de Badri metgezellen lezen. En ze kunnen bladwijzers plaatsen op het punt waar ze tot nu toe gelezen hebben. Daarnaast zijn er vragen en antwoorden in de vorm van een quiz met betrekking tot elke metgezel. Er zijn relevante kaarten die nuttig zijn en ze kunnen ook worden bekeken op deze website. Men kan ook luisteren naar de Arabische uitspraak van moeilijke woorden. Naast de inhoud die tot nu toe is geüpload, zal elke week nieuwe onderzoeken en video's worden geüpload. De naam van de website is www.313companions.org. Zoals ik al eerder zei, zal ik deze website na het vrijdaggebed lanceren. Moge Allah de Almachtige dit nuttig maken. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر